Nou, stress op de vroege ochtend. Het is 7:30. En onze zus is ontsnapt. Niet alleen 500 meter van huis, maar ook aan de overkant van de straat. Kom. Ze is berig. Kom, zusje. Nou, eerst maar even een stukje langs de weg. Want we moeten dus eigenlijk oversteken, maar... Kom maar, zus. Even aandacht. Ja, het is natuurlijk spitstijd. Kom, zus. Kom maar. Kom, kom. Kom. Spannend. Hou het verkeer tegen. En ze loopt inderdaad door. Dankjewel. Zo. Kom. Kom, zus. Goed zo. Dat is fijn. Nou, mooi. Nou, nog even het fietspad over. Kom, zus. Kom op. Kom, kom, kom. Goed zo. We zijn dus vanmorgen gewekt door een mevrouw en de politie. Dat er een zwijn op de weg liep. Nou, gelukkig weet iedereen hier dat die van ons is. Maar handig is anders. Dus iemand heeft het hek open laten staan. En dat doet vooral niet als ze berig is. Meestal is het verder geen enkel probleem als er niks aan de hand is. Maar als ze berig is, dan gaat ze op zoek naar vrienden. En... Nou ja, dit dus. Dus nu gaan we weer naar huis. Ze loopt gezellig mee, dus wat dat betreft komt dat wel goed. Nou, we zijn halverwege. En het schiet lekker op. Ze heeft er een goed tempo in. Ik ben blij dat ik niet hoef te werken vandaag. Dus we kunnen rustig het varken uitlaten. Hé? Zwijn, hè? Zwijn ben je. Geen varken. Oh, kijk uit. Ah, lekker tempo, zus. Lekker tempo. Nou, we zijn thuis. Dus, gaan we lekker eten, want je zal hongerig zijn. Na zo'n wandeling. Ga je mee? Zo bravie. Nou, maar weer even goed het hek dicht doen de komende tijd. Daar is ze weer. Samen herenigd met haar broer. En zo zie je maar. De liefde van de vrouw gaat eigenlijk gewoon door de maag. Dat geldt ook voor zwijnen. Hè? Truttebol. Lekker hoor. Hè? Zit je toch nog een beetje te trutten? Nee, met die kippen heb je niks aan. Zo. Nou, ga je zo lekker even slapen? Want je hebt wel heel veel gelopen vandaag, hè? Hey, geen man gevonden. Maar wel lekker eten. En 's middags ligt ze heerlijk even bij te komen van de belevenissen. Ja, ja, ja. Je moet eens wat beter op haar passen, jij. Hè, vind je niet? Je moet eens wat beter op haar passen.